Nou, ik scroot bot. En om in het Nederlands te zeggen, weer donderslag bij heldere hemel. Want ik die de computer aan en ik stuur een mail. En dan stiert het erop. En een grote verbazing dat dit tot stand komen is. We gingen de zaak weer op een rit. En als je dan door de sporters aan de kant zetten worden, ja, dat vind ik een minnegooi. Ja, wat vind je van de opstelling van Sven Kramer? Verkeerd. Ja, heel verkeerd. Als topsporter kan je dat net maatje, vind ik. De frustraties binnen een beetje komen natuurlijk naar het weer omlopen van de World Cup. Wat uit Heerenveen gegaan is naar Kazachstan. En dat we de sporters net niet zien. En de coaches ook net. En ik denk dat daar de frustratie waar komen is. Als leider hier dwars haast wel te zeggen dat wij hier net achter staan natuurlijk. Dat hij het ontslag vreegt. Maar de persoon zelf, ja, die is natuurlijk, ik kan me voorstellen dat hij enorm teleurgesteld is. Mijn boodschap aan Sven Kramer is zijn excuses aanbieden aan Doekle Terpstra en aan het bestuur. Aan dit verhaal. Dat is helder. Zij is het.